in het struitje, daar ging het bruidje, dat Koba van Greet van Petran. Ging trouwen met Doris, dit 70 jaar is, en niemand die snapt er het van. Dat deed hem met Veurjaor, dat ligt aan het lenteweer, want al wat jong is, dat weet zo geen. Dat deed hem met Veurjaor, dat ligt aan het lenteweer, want alles wat jong gefluisterd, aan ieder die luistert, dat de bruiloft nu af is gelast. Omdat nu den Doris, er met een jonger van Doris, die is dagen 60 nog